Lisa Delbo, vandaag Gent Sint-Baasplein. Je hebt net een mooi optreden achter de rug gehad. Fantastisch, eerst en vooral. Dankjewel. En natuurlijk, vandaag staat dit evenement in het teken van onze goeie vriend Eddy Wally. Ja. Jij hebt ook een speciaal nummer voor hem overgebracht naar het publiek. Ja. Hoe voelde dat aan? Wel, ik had het gevoel dat het publiek meteen dat ook heel erg apprecieerde. Al was het niet in het Nederlands, het publiek gevoel dat die mensen toch wel voor een stuk komen voor Eddy. En dat ze ook dingen willen horen van Eddy Wally. En ik denk dat ze dat absoluut waarderen, dat wij hem ook waarderen. Bijna van alle artiesten, ook een goede vriend van jou, vriend van mij, praktisch van heel België. Maar toch, wat betekent voor jou heel kort Eddy Wally? Eddy Wally is voor mij een heel respectabel iemand, een aimabel iemand, een vakman. Het is iemand waar ik heel erg naar opkijk. Hij is de grootste van Vlaanderen en toch is hij de gewoonste van Vlaanderen. Ik draag hem diep in mijn hart. De liefste? De allerliefste van Vlaanderen. De knapste? De knapste ook, zeker. De warmste? Ook al. De gezelligste? Ook de gezelligste. Hele lieve, lieve, lieve Eddy. Je weet dat jij mijn hele grote vriend bent. Ik heb vandaag jouw mooiste liedje gezongen, vind ik. Met gesloten ogen. Ik heb voor jou mijn mooiste gedaan. Sweetheart, my darling. Ik draag u echt waar diep in mijn hart. Ik denk heel veel aan u. En er staat thuis altijd een kaarsje te branden. Speciaal voor jou. Heel spoedig herstel. En dat we elkaar heel gauw weer zien. Tot ziens. Er is niet te geloven. En toch is er een waarheid als ik doe. Met de liefde van je leven. Tot op een mooie dag. Dan naar je toe. Dus ga.